Klaas Knot, welkom. Dank u. Net terug uit Davos. We gaan het over van alles hebben. Over de pensioenen, de spaarrente, de huizenmarkt. Maar eerst even opmerkelijk moment net in het journaal. Bij de Holocaustherdenking hier in Amsterdam heeft premier Rutte excuses aangeboden voor het gedrag van de Nederlandse overheid tijdens de oorlogsjaren 40-45. Wat vindt u ervan dat hij dat nu doet? Nou, dat is ja, natuurlijk wel opmerkelijk, maar ook wel begrijpelijk. Hè? Er is natuurlijk toch wel vastgelegd dat ook de jodenvervolging uit Nederland niet had gekund zonder dat er toch de Nederlandse overheid daar ook een bepaalde rol in heeft gespeeld. Hè? De toenmalige politie, de nationale spoorwegen enzovoort. Dat is denk ik goed geboekstaafd. En in die zin is het wel begrijpelijk. Ja, met minimale middelen hebben de Duitsers hier maximaal huisgehouden met medewerking van Nederlandse ambtenaren. Ja, we hebben een loyaal ambtenarenapparaat in Nederland. Dat hebben we altijd gehad. Maar op dit soort momenten komt daar ook de keerzijde van in beeld. Ja, 75 jaar na dato. Niet een beetje laat dat het nu nog komt? Ja, dat is niet aan mij om te bepalen. Dat is dan eerder, denk ik, wat u aan de eerdere kabinetten zou moeten vragen. Beter laat dan nooit. Houden we het daarop. Meneer Knot, we gaan het hebben over... Laten we eerst beginnen met vrolijk nieuws in de tijden van nu. De Nederlandse economie op een schaal van 1 tot 10. Hoe staan we ervoor? Welk punt geeft u? Nou, dan toch wel bijna 9 op dit moment. Pardon, uit uw mond een 9? Ja. Serieus? 3,2% werkloosheid. Ik kan mij niet heugen in mijn professionele bestaan dat ik ooit eerder een dusdanig laag werkloosheidscijfer heb gekend. Terwijl er het afgelopen jaar best wel economische problemen waren in Duitsland. En ik vroeger zou hebben gedacht dat Nederland een economische provincie van Duitsland was. Is helemaal niet zo. Blijkt dat tot dusver in ieder geval amper zichtbaar te zijn. De binnenlandse groeidynamiek is buitengewoon sterk. Schulden lekker laag? Dat is een ander dingetje. Toch nog even zuinig. Daar kunnen we het denk ik toch wel even over hebben. Ja. Maar als u mij vraagt conjunctureel, beter dan dit, kan het eigenlijk niet. Het is grappig dat u dat zegt, want u en uw voorganger klassiek altijd, ja, broekriem moet toch wat aangetrokken worden. Het kan eigenlijk niet zo en we moeten wat zuiniger zijn. Voor het eerst hoor ik uit de mond van een president van de Nederlandse Bank, het gaat top, een 9, dat is nieuw. Nou, dat hangt er natuurlijk toch ook wel helemaal vanaf welke situatie je bent. Kijk, op het moment dat onze staatsschuld opgelopen was tot 75% van het nationaal inkomen, zeg maar, op het dieptepunt van de crisis, dan hoort u mij precies dezelfde teksten uitslaan. Maar op dit moment, onze staatsschuld daalt hard, is bijna 45% van het nationaal inkomen. Ja, lager hoeft echt niet. Nee. Die 9, daar houden we ons even aan vast. Het is een zonnige zondagmiddag. U geeft een 9 voor de Nederlandse economie. Wat moet er gebeuren nu, vindt u? Wat moet het kabinet nu doen? Nou, kijk, de kunst is natuurlijk, als je een 9 hebt, ja, dan kan het alleen maar minder worden. De kunst is natuurlijk toch om te proberen het momentum zo goed mogelijk vast te houden. En de groei gaat afzwakken. Dat kan niet anders. Ik bedoel, de capaciteitsgrenzen komen in zicht. De arbeidsmarkt is ontzettend krap. Dus we zullen het in de toekomst vooral moeten hebben van ons groeipotentieel. En daar zullen dus ook alle inspanningen op gericht moeten zijn om dat groeipotentieel zoveel mogelijk omhoog te brengen. Dat kan betekenen dat we publieke investeringen moeten doen. Dus investeringen in kennis, in de digitale omgeving, ook in de energietransitie. Wat dacht u van een belastingverlaging? Een belastingverlaging, dat kan ook. Belastingen zijn verstorend. En een goed gemikte belastingverlaging kan natuurlijk ook het groeipotentieel van de Nederlandse economie vergroten. Is dat een advies van u? Ik wil dan toch even weer één momentje waarop ik terugval in mijn traditionele rol. Verpest het nou geld niet. Wat je nu uitgeeft, kun je natuurlijk in de toekomst niet meer uitgeven. En op dit moment heeft de economie conjunctureel geen behoefte aan verdere steun vanuit de overheidsfinanciën. En als we weer een recessie gaan krijgen, en die gaan we altijd een keer weer krijgen, dan zou het wel heel fijn zijn als we dan niet op de rem hoefden te trappen, omdat we nu gewoon de beheersing hebben opgebracht om de begrotingsruimte te handhaven, zodat dan rustig de automatische stabilisatoren, zoals we dat technocratisch noemen, dat die vol kunnen werken, dat het tekort rustig kan oplopen tot 3%. U wilt een buffer, maar eerst even, want dat willen mensen natuurlijk graag van u weten. Als we het hebben over belastingverlaging. Er is veel geld beschikbaar, er wordt geïnvesteerd, zegt u, in innovatie bijvoorbeeld. Maar even belastingverlaging. Wat stelt u zich daar concreet bij voor? Hoe zou dat kunnen? Nou, dan zou ik mij vooral focussen op de inkomstenbelasting. Want uiteindelijk denk ik dat dat toch de meest verstorende belasting is. Daarnaast zijn er nog allerlei onevenwichtigheden omlaag absoluut. Hoeveel?
Dat is aan de politiek. Ja, maar waar ik wil het graag van u horen. U bent de deskundige hier. Nee, maar daar heb ik ook niet de berekeningen voor gedaan. Dus ik kan u de richting aangeven, wat ik denk dat verstandig is. Maar de precieze berekening van hoeveel... Maar daar zijn kundige mensen op het ministerie van Financiën en elders. En we horen zojuist dat er ook weer een nieuwe staatssecretaris onderweg is... die berekeningen precies kunnen maken. Daarnaast is er nog een aantal verstorende dingen in ons belastingstelsel. Bijvoorbeeld dat verschillende vormen van vermogen op verschillende plekken anders worden behandeld. Eigen woningbezit wordt nog steeds gestimuleerd ten koste van huren. Ik denk dat dat ook tot allerlei neveneffecten leidt die ongewenst zijn. Hoor ik u zeggen, hypotheekrente aftrek? Kijk. Dat heeft u mij al een tijdje horen zeggen, ja. Dat hoort u mij nu weer zeggen. En ja. Dan heel precies, zegt u, het wordt tijd om het dus misschien wat sneller af te schaffen? Het tempo waarin het wordt afgeschaft is prima. Want je zit nou eenmaal met aangegane commitments in het verleden. Dus je kunt dit niet van de een op de andere dag doen. Mm-hmm. Maar ik zou het nieuwe kabinet in de nieuwe kabinetsperiode wel oproepen... om blijven door te gaan op het pad om gewoon de fiscale bevoordeling... van kopen boven huren, om die langzamerhand geheel af te bouwen. Maar dat is heel oneerlijk, hè? Mensen die huren, die verdienen niks natuurlijk. Die hebben geen vermogensaanwas omdat de huizenmarkt duurder is geworden, hoger is geworden. En de mensen met een huis, die worden slapend rijk. Dat klopt. En als je zoveel nadruk legt op het belang van eigen woningbezit... dan leidt het ook tot een boom-bust-economie. Er zijn uitslagen in huizenprijzen en die vervolgens weer onze consumptie raken. Dat betekent dat onze economie harder holt in goede tijden... maar ook iets dieper valt in minder goede tijden. Dat is onwenselijk. Nou, er is 2 weken geleden een themanummer van The Economist uitgekomen. Heeft u allicht gezien. Bedoelt u deze? Ja, deze bedoel ik. Zal ik hem even laten zien? Ik zou iedere beleidsmaker die in Nederland zich bezighoudt met de huizingmarkt... dit warm willen aanbevelen. Laat zien dat er toch allerlei onbedoelde neveneffecten zijn. Want heel even voor de mensen die het niet gelezen hebben. Daar staat hier de horrible housing blunder. En het gaat erover... Mensen zijn massaal aangemoedigd overal die geld hebben. Koop een huis. Dat is hartstikke goed voor je. En de Economist zegt nu, helemaal niet. Het is helemaal niet goed. Dat klopt, omdat het een aantal, daar sprak ik al over, neveneffecten had. De vermogensopbouw die plaatsvindt in een huis, argument wat je vaak hoort. Maar dat komt omdat we toestaan mensen om een enorme financiële hefboom daar op te bouwen. We staan mensen niet toe om met 100% geleend geld in aandelen te beleggen. We staan ze wel nog steeds toe om met 100% geleend geld in een eigen huis te beleggen. En wat je nu op de huizenmarkt ziet is een volstrekte tweedeling. Een maatschappelijke tweedeling tussen mensen die al huiseigenaar zijn... en mensen die dat nog ambiëren. En voor die laatste groep wordt de toegang tot de huizenmarkt steeds moeilijker. Veel te duur. Ja, het wordt gewoon simpelweg te duur. Ja. Laten we het even hebben over... We hebben de huizenmarkt nu. Ik deed net voordat u hier binnenkwam... vroeg ik aan de mensen die hier in het publiek zitten... hoeveel mensen hebben er hier een pensioen? Dat zijn er best veel, de helft ongeveer... En een van de gasten hier aanwezig die zei... Ja, ik vind het onverteerbaar. Ik ben met pensioen en mijn pensioenfonds heeft 20% rendement gemaakt... op aandelen, obligaties, van alles en nog wat. En toch is het niet genoeg en komt de aankondiging... dat die pensioenen mogelijkerwijs... hij zat bij de Metaalbond, geloof ik, toch, dat het omlaag gaat. Kunt u nou eens uitleggen hoe het zo kan zijn... dat met een pensioenpot die we hebben in Nederland, 1500 miljard euro... en de winsten zijn gigantisch en toch... moeten gecorrigeerd worden en wordt het minder. Pensioenpremies omhoog, pensioenen omlaag. Dat komt omdat een balans van een pensioenfonds helaas 2 zijden heeft. Mm. En wat u vertelt over de bezitting is absoluut waar. Pensioenfondsen zijn goede beleggers, behalen goede rendementen. Worden daar overigens ook flink door geholpen door de lagere rente. De afgelopen decennia is de rente eigenlijk trendmatig gedaald. En dat heeft alle beleggingscategorieën... van waarin de pensioenfondsen beleggen, gewoon de wind in de zeilen meegegeven. Helaas gaan pensioenfondsen ook verplichtingen aan. En die verplichtingen liggen zeer, zeer ver in de toekomst. Dat betekent dat we die verplichtingen contant moeten maken... naar de waarde van vandaag. En omdat dit beloftes zijn, dus geen intenties, maar beloftes... moeten die door de lage rente contant worden gemaakt met een lage rente. En dat betekent dat die verplichtingen jaar in jaar uit nog harder stijgen... dan die aangroei van de bezittingen. Het verhaal is natuurlijk bekend. En ik luister geconcentreerd naar u. En toch denk ik dat heel veel mensen denken... ja, maar dit is toch niet meer uit te leggen? Met zoveel geld in kas en met zoveel winst op de beurs... En toch moet er geld bij. Ik denk dat voor iedereen geld dat je kunt zoveel in kas hebben... maar als je meer verplichtingen aangaat dat je in kas hebt... Ja, dan is de hoeveelheid die je in kas hebt is niet relevant. Het is het tekort ten opzichte van de verplichtingen... is toch wat economisch relevant is. Maar ligt dat niet aan u?
Ik hoop het van niet. Nou, mag ik u vragen, want u bent mede... Nee, kijk, uiteindelijk... Maar mede, nee, laat me even het van, want dat klinkt een beetje bot zoals ik het nu zeg. Maar u weet natuurlijk, dat daar bent u lid van... Van de mensen die bij de Europese Centrale Bank het zo regelen... Dat de rente op dit moment onder andere heel laag is. Daar gaat u over, samen met uw mededirecteuren... en met de baas van de Europese Centrale Bank. Is het niet zo, omdat die rente zo laag is daar... dat de pensioenen, dat weten we, daar enorm veel last van hebben? Daarom vraag ik u... Ligt het niet aan u? Kijk, dat de rente, de pensioenen hebben zonder meer last van de lage rente. Maar de lage rente komt niet alleen van het monetaire beleid. De rente is overal wereldwijd gedaald. En als je kijkt, dat is een daling die al in de jaren 80 is ingezet. Ja. Het overgrote deel van die daling is gewoon terug te voeren op structurele kapitaalmarktfactoren. Simpelweg het feit dat er in de wereld veel meer mensen zijn die willen sparen... dan dat er mensen zijn die willen investeren. Dat is één er is dus een enorm spaaroverschot, dan wel een investeringstekort... vanuit welke kant je het ook wilt bekijken. Maar die balans tussen de twee die leidt ertoe dat de rente trendmatig daalt. Kijk, het is een beetje... Daarbovenop verlagen wij als centrale bank de rente onder die evenwichtsrente... Ja. Omdat we de inflatie willen aanjagen. Dus ja, voor een bepaald deel zijn we verantwoordelijk... We hebben een mandaat van prijsstabiliteit. En de prijsstabiliteit, zou ik willen beargumenteren, is nooit in het geding geweest. Maar om die in de toekomst ook te kunnen blijven waarmaken... zoeken wij naar een inflatievoet in de buurt van de 2%. En dat lukt. Dat lukt ons maar niet. Nee. En dus blijft de rente laag. Kijk, het is een beetje flauw dat ik u hiermee pest. Want u bent juist een van de mensen van dat gremium bij de Europese Centrale Bank... die heeft gezegd in september vorig jaar... We moeten dit niet meer doen. Die opkoopprogramma's, dat werkt helemaal niet goed. Toen was nog de man in charge, was meneer Draghi, Mario Draghi. En het was heel opmerkelijk dat u dat toen zei. Vindt u dat nog steeds? Dat die ECB te veel opkoopt en dat dat een verstorende factor is? Ik vind nog steeds dat de bijdrage van het opkoopprogramma op dit moment... niet een positieve is. Dus ik vind nog steeds dat we dit in september niet hadden moeten doen. Ik denk dat we in september twee dingen hadden kunnen doen. We hadden kunnen kiezen voor een pakket wat kleiner in omvang was... maar veel groter qua steun. Dan wel het grotere pakket en de mindere steun. En helaas is er gekozen voor het grotere pakket en het mindere draagvlak. Neem ons even mee naar die tafel. Toen u dat zei, hè, want u heeft dat daar gezegd, neem ik aan, tegen meneer Draghi. Luistert hij dan naar u? Wij hebben allemaal de kans om ons zegje te doen. En we zijn allemaal in dezelfde zaal aanwezig, dus ik ga er vanuit van wel. Had u de indruk, op basis van zijn gezicht... dat hij nog een beetje geïnteresseerd was in uw opinie? Nee, dat zult u toch echt aan hemzelf moeten vragen. Nee, dat is bekend. Het is een goed pokeraar. Dus je kunt aan zijn gezicht niet altijd aflezen wat hem bezighoudt. Er werd wel gezegd, hij was verveeld. Hij zat aan het einde van de rit. Hij wilde doen zoals hij het wilde. Nou, dat zijn dan kennelijk mensen die in de zaal hebben gezegd... die dat zeggen, dat laat ik dan bij. En ik ga ervan uit dat hij tot op het laatste moment... zijn statutaire verantwoordelijkheid heeft. Meneer Knop, ik vraag het natuurlijk aan u... omdat die mensen die hier in de zaal zitten en de mensen thuis die kijken... Daar begonnen we over die pensioenen. U heeft natuurlijk helemaal gelijk, dat is niet de enige reden. Maar dat beleid van de ECB zorgt er nu eenmaal voor... dat de pensioenfondsen geen rente meer krijgen op hun bezittingen... en dat die premies dus omhoog gaan en de pensioenen omlaag. Dat is natuurlijk fnuikend voor een land als Nederland. Nou, dat zou ik niet willen zeggen. Want een land als Nederland heeft ook gewoon geprofiteerd van het economisch herstel. Het feit dat ik een 9 kan geven aan onze Nederlandse economie... dat heeft zich natuurlijk opgebouwd in de jaren. En daar heeft het monetaire beleid wel degelijk ook een positieve bijdrage aan gehad. Ik verschil van inzicht over de intensiteit waarmee we dat beleid moeten voeren... en met name waarmee we het moeten blijven voeren naar de toekomst toe... Maar het is niet oké om dit alleen vanuit de lens van de pensioenen te bekijken. Geen enkele burger is alleen spaarder. Een burger is spaarder, ja, via de pensioenfondsen in Nederland. Maar een burger is vaak ook hypotheekgever. Een burger is vaak ook werknemer. Er zijn ook veel banen gecreëerd in Europa en ook in de Nederlandse economie. We hebben er ook voordeel van. Of een kleine ondernemer die profiteert van de toegenomen economische activiteit in Europa en in Nederland. Dus het gaat erom dat we wel het hele pakket bij elkaar moeten bekijken. En mag niet ik alleen u persoonlijk vragen, spaart u zelf nog? Heeft u nog spaargeld? Ja, zeker. Ja. Kreeg u ook zo'n gezellige brief deze week van een ik, bank? Ik moet toegeven dat ik ook een brief heb gehad, ja. Ja, en daar stond in? Dat ik geen rente meer krijg op mijn spaargeld, ja. Goh, heeft u kinderen? Ook. Hebben die een spaarrekening? Die hebben een spaarrekening. Hoe leg je nou uit aan je kinderen van jongens, sparen voor later? Nou, dat is ingewikkeld. En dan is het de uitkomst is het geld wordt minder waard, want je krijgt geen rente meer. Is het niet ridicuul?
Nou, ik om nu zou het woord ridicule niet gebruiken. Maar het is wel jammer dat we een hele generatie kinderen aan het opgroeien laten zijn. Zonder dat die ooit de sensatie van rente op je spaargeld enzovoort hebben genoten. Maar legt u mij nou eens uit waarom u nog spaart? Nou, ik spaar omdat ik gewoon daar dingen mee wil later in mijn leven. Dus kijk, het hele idee dat mensen sparen vanwege de rente, dat is natuurlijk niet zo. Mensen sparen omdat ze zich bepaalde spaardoelen in het leven hebben gesteld. En het is eerder zo dat doordat die rente laag is, dat het behalen van die spaardoelen bemoeilijkt wordt. Mm. Kijk naar de pensioenen, waar dus de pensioenen niet meer betaald kunnen worden door deze lage rente. En wat je dus ook ziet, is dat de spaarquote onder huishoudens in Nederland alleen maar toeneemt. Dat is toch raar? Dus niet afneemt, hè, zoals we misschien zouden willen. Ik heb wel vrienden in mijn kringen, en dat zijn economen, en die beleggen, en die kopen huis en die lenen geld, en die lachen mij uit. Die zeggen altijd, wat ben je toch een brave borst, dat jij een spaarrekening hebt en je hypotheek afbetaalt. Hebben ze gelijk? Nou, dat weet ik niet. Dat zal moeten blijken. Kijk, de toekomst is onzeker. En ik denk altijd dat mensen die sparen toch iets beter bestand zijn tegen allerlei onvoorspelbare toekomstscenario's. En u moet vooral sparen op het moment dat u uzelf een bepaald doel heeft gesteld. Uw pensioen bijvoorbeeld. Als u studerende kinderen heeft. Er zijn allerlei spaardoelen in het leven. Ik zou me niet te veel laten afleiden door de hoogte van de rentestand daarbij. Nee, u geeft niet dat als advies hier van koop een tweede huis als je er geld voor hebt. Of gaan er de. Nee, ik zou juist die mensen die dat soort dingen overwegen, zou ik juist willen aanraden om iets van een stresstest te doen voordat ze dit doen. Dus niet alleen kijken van kan ik dat tweede huis nu betalen, nu de hypotheekrente 1,5% is. Maar kan ik het ook nog betalen als de hypotheekrente weer naar 4 of 5% zou gaan. Gaat dat ooit nog gebeuren dan, denkt u? Waarom niet? Ja, ik geloof niet dat dit een natuurwet is. U zei onlangs alleen maar op het huidige niveau kan. Nee, maar u heeft onlangs ook gezegd van nou, die rente van dit moment, dat blijft nog wel even. Ja, ik zie op korte termijn, de komende jaren, zie ik niet echt een beweging in de richting van fundamenteel andere rentestanden. Ja. Dus als ik ons gesprekje samenvat, dan betekent dat de pensioenen blijven het moeilijk houden. Op spaargeld krijg je geen rente. En fantastisch nieuws voor mensen die een huis hebben, want dat wordt alleen maar duurder en de hypotheekrente blijft lekker laag. Ja, dat klopt. Is dat het een beetje zo? Ja. Kijk, monetair beleid heeft altijd verdelingsconsequenties. Hè? Dus het is altijd zo dat als je een ruim beleid voert met lage rentes, dat is goed voor schuldenaren, is minder goed voor schuldeisers. Ik spreek u op een leuk moment, want dat u heeft net een gesprek gehad met al die mannen, zeg ik erbij. Ja. Met één mevrouw aan de leiding, Christine Lagarde. We hebben hier die foto die zij gemaakt heeft vorig jaar toen ze deze baan kreeg. U zit aan een ronde tafel. Ja, ronde tafel. U wilde net niet helemaal zeggen hoe het gezicht eruit zag van Mario Draghi toen u hem probeerde te overtuigen van het feit, doe dit niet Mario, want het kost Nederlanders veel te veel geld. Nu even mevrouw Lagarde. Luistert die beter dan Mario Draghi? Mevrouw Lagarde is zonder meer een zeer actief luisteraar. Die dus actief follow-up vragen stelt. Die zelf wil begrijpen wat er gezegd wordt. Ze is ook buitengewoon verbindend. Dus als zij het ene lid het ene hoort zeggen en het andere lid het andere, dan probeert zij de synthese daaruit te halen en goed te begrijpen waar er eventueel verschillen van inzicht enzovoort zijn. Ja, zij is absoluut iemand die ook een goed oog heeft op groepsdynamiek. Ik noemde even de ronde tafel op de foto. Dat is niet voor niks. Wij hadden een aantal, zeg maar, meer ovale tafels, wat toch een gevoel van ongelijkheid geeft naarmate je verder van het centrum af zit. U bedoelt dat Draghi die organiseerde het zo, die had verschillende tafels? Nou, ons informele diner hadden wij altijd aan een ovale tafel. En een van de eerste dingen die zij heeft gedaan is dat vervangen door een ronde tafel, door ook duidelijk te maken dat ieder lid gelijk is. Klinkt goed. Ja. Dus, klinkt beter. Het klinkt goed. het klinkt niet alleen goed. Zeg het nou een keer, meneer Knol. Zij heeft u gewoon, bent blij met de nieuwe vrouwenfunctie. Nieuwe zuurstof juist in de governing council toegelaten. Ja, maar dan even de vraag. Hè? Want sinds 2018, door dat programma van opkopen, is er in een jaar of vier tijd 2600 miljard bijgekocht door de Europese Centrale Bank aan obligaties van alles en nog wat. En de vraag is nu natuurlijk, want dat is belangrijk voor ons pensioen en spaarrente en de huizenmarkt. Gaat mevrouw Lagarde daarmee door? Ja, dat is een goede vraag. Ik had gehoopt dat u het antwoord had meegenomen. Nee, we zitten op dit moment in een impasse. In die zin dat het eigenlijk weer iets beter gaat met de economie. Dus dat er wat positieve tekenen komen. Maar de inflatie blijft een beetje hangen zo rond 1,25%. Dus is nog niet in de buurt van de 2%. Dus in feite hebben we nu even de tijd om een stap achteruit te nemen
en een strategische herziening te doen van ons beleid, zoals we dat ook hebben aangekondigd. Dat betekent door andere woorden van even kijken of het werkt. Ja, dat we gewoon eens even fundamenteel gaan kijken hoe komt het nou dat, bent u dat dan de inflatie al 6 jaar lang zo laag is, ondanks dat we dus al deze munitie hebben ingezet om die inflatie omhoog te krijgen. Mag ik daaruit opmaken? Het is een experiment wat er nu gebeurt. Niemand weet eigenlijk precies wat hier de uitkomst van is. Ik denk dat dat een fair assessment is. Het is bij mijn weten nog niet eerder in de geschiedenis gebeurd dat de balansen van alle centrale banken in de wereld dusdanig opgeblazen zijn. Overigens, de balans van de Bank of Japan is nog 2 keer zo groot dan die van de Europese Centrale Bank. Dat maakt het dus als niet u nog beter, een voorbeeld wilt, dat het nog verder kan. Maar kind, ik vind dat akelig wat u vertelt. We weten helemaal niet wat we aan het doen zijn, zegt u. Dat klopt. En zeker op het moment dat het effect op de inflatie maar uitblijft en uitblijft, dan denk ik ook dat het goed is dat we ons gewoon nog eens even een keer fundamenteel gaan afvragen van of het wel zo werkt. Of het inflatieproces nog dat proces is wat wij altijd denken dat het is. En daar heeft ook mevrouw Lagarde aangegeven dat zij gewoon met een volstrekte open mind die vraag wil benaderen, zonder nu al gebonden te zijn aan wat er in het verleden is gedaan. En het is ook wel handig om het over de Amerikaanse verkiezingen heen te tellen, hè, in november, want dan weet je wat er daar gaat gebeuren. Ja, dat klopt. Maar ik denk niet dat de euro-wisselkoers, want daar heeft dat dan weer vooral betrekking op, dat dat een doorslaggevende factor in ons monetair beleid is. Het is wel zo dat monetair beleid heeft altijd een mondiale component. Wij kunnen ook als Europa niet te veel afwijken van wat andere centrale banken in de wereld doen. Er kwam een brief deze week van een aantal superrijken. En die zeggen, waaronder Paul Polman, de oude CEO van Unilever, de belasting voor rijke mensen, zoals ik en anderen, die moet omhoog. Wij kunnen een deel bijpassen en het is volkomen oneerlijk dat zo weinig mensen zoveel kapitaal hebben. Bent u het met hem eens? Ja, dat kan ik goed begrijpen. Daar moeten we, denk ik, dat is niet aan ons als centrale banken, want dat ligt, ligt bij anderen. Ja. Maar het is natuurlijk wel waar dat de belastingdruk en de inkomensongelijkheid, daar zijn bepaalde ontwikkelingen die ze daar hebben opgetreden. Ook bijvoorbeeld de verminderde lastendruk op bedrijven, de hogere lastendruk op arbeid. Daar zie je ook een verschuiving in de jaren. Maar zegt u ook in Nederland de families Heineken, om maar eens wat te noemen, de Brenninkmeijers van CNA, die kunnen veel meer bijdragen aan die Nederlandse economie. Nou, dat is uiteindelijk een politieke afweging, dat is niet aan mij. Maar ik constateer wel dat de inkomensongelijkheid toch wel behoorlijk is toegenomen de afgelopen jaren. En het is terecht dat in ieder geval dit issue wordt geadresseerd. En bewonderenswaardig vind ik dat het wordt op tafel wordt gelegd door een aantal mensen die dus zelf tot deze categorie behoren. Overigens, de namen die ik net noemde van rijke families in Nederland, die hebben meestal fiscaal zitten die in Zwitserland natuurlijk. Hè? Dus daar komen we helemaal niet aan. Nou kijk, dat zijn dingen. Daar moeten we continu, denk ik, kritisch naar blijven kijken. Belastingontwijking, en zeker in een internationale context. Daar wordt overigens ook hard aan gewerkt. Aan meer en meer internationale belastingharmonisatie. En dat is zonder meer goed. Ja. Zeg nog één ding. U zei al van in september heeft u gezegd, het kan zo niet langer, dat opkoopprogramma, dat is slecht voor Nederland. Kan er een moment komen voor u dat u zegt, ik kan daar geen verantwoordelijkheid meer voor dragen, want het kost Nederlanders te veel geld wat we hier aan het doen zijn. Het is te riskant. Nou, kijk, ik zit niet in de bestuursraad in Frankfurt namens Nederland. Ik moet daar een oordeel elke 6 weken vellen of dit voor Europa kan. En of dit voor het eurogebied het goede beleid is. En in Nederland moet ik kijken naar het Nederlands economisch beleid. Maar het monetaire beleid moet ik echt op Europese schaal bekijken. Dus argumenten die louter op Nederlandse ervaringen gericht zijn, die kan ik wel inbrengen als illustratie van wat er zoal gebeurt. Maar uiteindelijk moet ik een oordeel vellen op wat het betekent voor de groei in het eurogebied en vooral de inflatie. Ja, en daar neemt u verantwoordelijkheid voor voorlopig. En daar moet ik verantwoordelijkheid voor nemen, ja, absoluut. Ja. Klaas Knot, een 9 voor de Nederlandse economie. Nou, dat is in ieder geval heel goed nieuws. Dank u wel. Dank u wel.